Goedemorgen, ik ben Peter Nel van de Tuk en de Tender en dit is vlog nummer 8. Op dit moment sta ik bij het dok in Lauwersoog. En zoals je ziet wordt er daar water uitgepompt. Dat water dat komt uit die compartimenten, uit die dubbelwandige compartimenten. Daar wordt water in gepompt als het schip erin moet. Zodat het dok naar beneden zakt. En op dit moment gaat het water wordt er weer uitgepompt. Kijk, daar komt de bodem van het dok eigenlijk al in zicht. Dit is de manier om een boot in en uit het dok te laten varen. Als het ware gaat die bodem zakt dan als het water erin komt en dan kan een boot erin varen. En nu, waarschijnlijk staat er een boot in, maar dat weet ik niet zeker. Nu pompen ze het water er weer uit en dan staat de boot droog. Waardoor ze goed bezig kunnen zijn voor scheepvaartinspectie of het verven of er is iets aan de hand. Dat is eigenlijk de manier waarop een dok werkt en dat is wel heel erg leuk om te zien.